Wij zijn, dames en heren, hier aangekomen in het huis met onze hele equipe. In het huis van de maestro. Mag ik maestro zeggen? Ja, dat kunt u doen. Wat denkt u van de muziek in het algemeen? Ja, kijk eens, in het algemeen denken wij kunstenaars weinig. Hè? En over de muziek denken we helemaal niet, want dat is iets wat het uit het onderbewuste als een soort moerasgas naar boven welt. En als u dus een beroep doet op mijn intelligentie, dan graaft u in een beerput. Hé. Ja, meneer, daar komen we ook niet verder mee. Kijk eens, meneer, een muzikus heeft iets te zeggen. Betrekkelijk weinig, maar hij heeft iets te zeggen. En wat hij te zeggen heeft, dat is... Ja, dan zult u wel even opkijken. Hou ik maar even vast in de piano. Leed. Leed? Ja. Hoe bedoel u? Kijk, wij leven hier onder het ministerie van OKW, wat daar nogal voor zorgt. Wij hebben zelfs op de Veluwe, door minister Kals, is daar een huis gesticht voor kunstenaars die niet lijden, kunnen daar lijden. U componeert zelf. Bent u al opgenomen? Ja, maar het was niet ernstig. Ik bedoel... Geef nu niet kwalijk, maar ik bedoel op de plaat. Bent u op de plaat opgenomen? Ja. Ja, maar dat is muziek die pas over generaties gaat klinken. Mag ik u nog een hele domme vraag stellen? Kunt u ervan leven dan? De voldoening van het scheppen, dat is bij ons het inkomen. En dat is ook fiscaal niet achterhaalbaar. Wat denkt u van mijn stem? Ach, zingt u eens A. Ja, ik hoor dan. Nou, dat is niets, hè. Maar, laat u... zingt u maar een Mag ik Wohin voor u zingen? Wohin van Schubert bedoel ik. Die hand van die mond af, ja? Ich hört ein Bächlein rauschen. Stop. Meneer Zonneveld, het spijt me, maar dat zingt u veel te opgewekt. Oh ja? Ik zal u helpen. Ich hört ein Bächlein rauschen. U zingt het te laag. Ich hört ein Bächlein rauschen, wohl Ja, aus dem Zonneveld, Felsen. maar met die stem. Wat wilt u? Moet u mij eens eerlijk zeggen, wat wilt u eigenlijk met die stem bereiken? Nou, ik wou eigenlijk... Op familiefeestjes, bruiloft. Ja. Kijk eens, meneer Zonneveld, als u 16 jaar 5 uur per dag oefent, dan bent u na afloop vooruit gegaan. Ach. En wat u doen moet, is les nemen bij mij. Ik zal u eens wat laten horen, misschien wel aardig. Bijvoorbeeld dit, vindt u dit mooi? Ja? Hebt u een eigen mening? Bijzonder mooi. Nee, dat is helemaal niets. Hoe zal ik u nog eens wat laten horen? Ja, hoe vindt u dit? Enig. Ja, toch gaat u vooruit. Men zegt wel dat u relaties hebt met Tebaldi. Hoe zit dat? Het is Zonneveld Hoers. U moet die dingen ruim zien. Hoe ruim? Wanneer u mij vraagt mijn verhouding met Maria Josefa Tibaldi, dan is dat geweest een zuiver platonische. Die ik helemaal heb verwerkt in een tremolo, dat u herkent in mijn 76e symfonie, Abendglühen. Daar heb ik Maria verwerkt. Gaat u maar hier even bij me zitten? Want ik wou u wijzen op wat passages. Gaat u maar eens een toetsen en zal ik er wat op improviseren, hè? Ja? Ja, die gaat u maar door.
dat is genoeg. Hoe noemt u dat? Ja, dat weet ik niet. Ja, dat noemt men een motief. Een thema. Een thema of een motief, hè? U denkt, dat kan ik ook, hè? Dat is niet zo. Kijk. Kijk, u dacht dat het vals was. Meneer Zonneveld, daar kan ik me nou zo levendig in verplaatsen, nietwaar? Want wat ik gespeeld heb, is in het 31 toonsoort. Dus dat zijn tussennoten. Wilt u nog eens een klein motiefje spelen? Maar nu wat ernstiger, hè? Ja, dat is genoeg. Dus u krijgt u... Wilt u nog iets vragen, meneer Zonneveld? Nou, ik wou niet veel meer vragen. Nee. Ik wou u graag dit keer iets zeggen. Ik vind u een aardige, sympathieke, bescheiden, brutale, gezwollen, prollerige, zelfingenomen, gedegenereerde kwal. Ja, meneer Zonneveld. Er zijn momenten in mijn leven geweest waarin ik te worstelen had met dezelfde gedachten die u zo voortreffelijk geuit hebt. Maar dan speelde ik weer mijn werk en dan begreep ik weer dat het niet waar was. Oh, ja. En dat is mijn grote troost geweest en die hebt u niet. U bent een kwal zonder muziek.